vlammet, lieke memme erem haben. Waar de dijk het land omklemd houdt, gelijk een moederarm haar kind. Is er een treffender vergelijking denkbaar voor de betekenis van de zeedijk voor Friesland? Wie in dit gewest voelt zich achter deze hechte zeewering niet even veilig als een kind in moeders arm? Zo veilig dat niemand er bij zijn dagelijks werk ook maar even aan denkt dat de zee nog steeds, zoals dit lied zegt, aast op een hap uit Frieso's erf. Eens was dat een ongelijke strijd. Was het voortdurende zee die in de aanval was. Maar eeuwen geleden zijn de Friezen al tot het offensief overgegaan en aan die worsteling is nog nimmer een eind gekomen. Nog steeds tast de mens daar aan de Waddenkust de frontlijn van de zee af en heeft hij een zwakke plek gevonden, dan gaat hij tot de aanval over. Daar waar haar kracht het kleinst is, tovert hij land uit zee. Land, nodig om dat wat we hebben te beschermen. Land, nodig om het verlies aan cultuurgrond dat we elders leden en nog voortdurend lijden, te compenseren. Jaren geleden heeft men, om turf te winnen, het land vergraven. En zo zijn de plassen en de meren ontstaan, die echter weinig eetbaars opleveren. Zo gaat het door. Het verkeer eist nieuwe wegen en dus cultuurgrond. Steden en dorpen breiden zich uit. Nieuwe wijken vragen cultuurgrond. Zo ooit, dan is het nu noodzaak gebleken dat wij land moeten winnen daar waar we kunnen. Hoe het Friese land er in het begin van onze jaartelling heeft uitgezien, is niet precies bekend. Vermoedelijk was het een begroeide vlakte, doorsneden met geulen, waarin het getijwater in en uitstroomde. Bij hoge vloeden liep alles onder, zoals ook vandaag de dag nog de buitendijkse gronden op onze Waddeneilanden bij hoog water onderlopen. De zee tastte de kust hier en daar sterk aan, maar op andere plaatsen hoogde zij de bodem van baaien en inhammen weer op door slikafzetting. De oudste bewoners van Friesland moesten steeds weer zichzelf en hun vee beschermen tegen de waterwolf. Daarom bouwden zij hun huizen en veestallen op kunstmatige heuvels. Ja, men bouwde op de terpen zelfs hele dorpen. Die terpen waren toch niet dé oplossing. De landerijen waarop het vee weidde en de akkers lagen open voor elke hoge vloed. Men begon met de aanleg van dijken. Kleine ringdijken vaak, die een eilandje omsloten, dat te midden van de woelige baren lag als de zee weer eens het land overstroomde. Maar allengs werden die eilandjes talrijker. Ze raakten elkaar en omstreeks het jaar 1000 was het toenmalige Friesland geheel bedijkt. De Middelzee drong diep in het land door en vormde de scheiding tussen Oostergo en Westergo. In het oosten was de Lauwerzee een vijand met wie men terdege rekening moest houden. Wat wij in enkele minuten zullen zien, was in werkelijkheid een heroïsche worsteling van eeuwen. Onze voorvaderen sloegen de zee met succes terug. Tussen de jaren 1000 en 1400 werd de Middelzee tot over de helft teruggedrongen. De Lauwerzee werd door bedijkingen langs de omtrek iets verkleind, paradeel waardoor een Harlingen ontstond. Aan de Zuiderzeekust echter bleef de zee nog steeds in de aanval. Zowel bij Borkum als bij de Lemmer moesten stroken land worden prijsgegeven. In het jaar 1508 is het nog resterende deel van de Middelzee ingepolderd. De oude Biltpolder is voltooid en dat betekende een grote landwinst. Ook de Lauwerzee moest opnieuw een veer laten door de bedijking van het Nieuw Kruisland bij Kollum. Men liet het hier niet bij. Omstreeks 1600 zijn aan de noordkust van Friesland nieuwe indijkingen uitgevoerd, waarvan de nieuwe Biltpolder wel de voornaamste is. Toen ging men eventjes op zijn lauweren rusten. Tot de eerste helft van de 18e eeuw heerste er een betrekkelijke kalmte aan het zeefront. Een voor die dagen groot waterbouwkundig werk was de afdamming van het Dokkumerdiep en de bouw van de sluizen te Dokkum-Nieuwezijlen. Dokkum, dat tot dat ogenblik een zeehaven was, ja zelfs zetel van de Friese admiraliteit is geweest, werd van de zee afgesneden. In het beeld werd de dijk voor de derde maal noordwaarts geschoven en daarmee had Friesland al bij benadering zijn huidige vorm gekregen. Aan de noordkant kwamen er sindsdien nog een paar laag omkade zomerpolders bij, die dus bij hoge wintervloeden onder kunnen lopen. Men kan in het Friese landschap nog talloze herinneringen ontdekken aan de vroegere strijd tegen het water. Soms, zoals bij deze dijken, die eens het Dokkumerdiep omzoomden, zijn het nog maar vage schaduwen van wat eens een forse zeewering was. Vaak ook zijn het nog hechte dijken, die in tijden van nood als een reserveverdedigingslinie dienst kunnen doen. Zulke dijken vindt men onder meer in het Bilt, waar de Oude Biltdijk met het dorp Oude Biltzeil er tegenaan gebouwd
nog steeds hoog en vrijwel gaaf boven het land uitsteekt. Op verschillende plaatsen in deze slaperdijken heeft men wagengaten gemaakt die dienen om het verkeer door te laten, maar die in tijden van gevaar met balken snel kunnen worden gesloten. En nu de Wadden en de Lauwerszee, het werkterrein van de huidige generatie landaanwinners. Het Wad is, en dat kan men prachtig zien tijdens een vliegtocht op het moment dat het water zo ongeveer de ebstand heeft bereikt. Het Wad is een grote zandvlakte met platen waar allerlei grillig gevormde geulen tussendoor kronkelen. Het zijn als het ware de rivieren die het zeewater bij elk getij aan- en afvoeren. De landaanwinningswerken langs de kust, de slikbezinkvelden, tekenen zich af als een stelsel van donkere lijnen. Het Friese landaanwinningsgebied eindigt bij Zoutkamp, een belangrijk uitwateringspunt zowel voor Friesland als voor Groningen. Op bepaalde plaatsen waar de stroom langs de kust schuurt, is geen landaanwinning mogelijk. Dat is het geval bij Oosmehorn, waar de vaargeul naar het Friese gat langs de dijk loopt. Welke een kracht de stroom kan ontwikkelen, blijkt bij de westpunt van Ameland, waar de duinenrij steeds verder afslaat en waar de Rijkswaterstaat speciale voorzieningen heeft moeten treffen om het gevaar voor het eiland te bezweren. De gevolgen van de landaanwinning demonstreren zich duidelijk bij de veerdam van Holvert. Die ligt op de plaats waar eens de dam naar Ameland heeft gelegen. De restanten van deze dam zijn bij laag water uit de lucht nog duidelijk zichtbaar. Het kost de grootste moeite het drukke toeristenverkeer te verwerken, omdat hier door de opslibbing alleen maar bij hoogwater kan worden gevaren. De strijd tegen de zee voltrekt zich in alle stilte. Wie de landaanwinning wil leren kennen, zal een fris waddentochtje in een kleine boot en een paar vuile schoenen voorover moeten hebben. Vandaar dat de landaanwinners gemeenlijk niet over een al te grote belangstelling hebben te klagen. Dat gebrek aan belangstelling geldt uiteraard niet voor de provinciale overheid, die er alle belang bij heeft dat er zoveel, zo goed en zo snel mogelijk land wordt gewonnen aan haar kust. Regelmatig worden er inspectietochten naar de Wadden overnomen. Laat ons voor de eerste kennismaking met het slik de autoriteiten volgen op een tocht naar de Lauwerszee. De Lauwerszee die in de loop der eeuwen steeds kleiner is geworden en die binnen niet al te lange tijd, naar wij hopen, geheel geschiedenis zal zijn. Een van de stoutmoedigste operaties in het verleden is geweest de afdamming van het Dokkumerdiep in 1729, tot stand gebracht door de bekwame waterbouwkundige Willem Loré, voor wie op de afsluitdijk bij Dokkumer Nieuwe Zijlen, die aan hem zijn ontstaan danken, een monument is verrezen. Een belangrijke medewerker, en nog wel een honoraire, is bij de landaanwinning de mossel. De mossels en andere schelpdieren die in grote getalen op de Wadden voorkomen, spelen een niet te verwaarlozen rol bij de afscheiding van slik uit zeewater. Zij ballen het slik dat met het voedsel hun spijsverteringskanaal passeert min of meer samen, zodat het gemakkelijk kan bezinken. Daardoor is het Wad in de omgeving van mosselbanken altijd bijzonder slikkerig. Op de zandplaten van het Wad huizen verder talloze zeepieren of wadwormen. Nee, wat u hier ziet zijn niet de pieren zelf,
maar hun wormvormige uitwerpselen. Het wat is praktisch nog in zijn oerstaat. Mensen komen hier maar weinig, ten hoogste verstoort zo nu en dan een garnalenvisser de stilte met zijn ronkende scheepsmotor. En daardoor is het een ideaal domein voor de vogels. Onder andere voor de bergeend. De zeerobben koesteren zich op de zandplaten en dartelen in het water. De jonge beesten kennen geen vrees voor de mens en dit jeugdige exemplaar, eens mama nog te vergeefs tracht het op de rug te nemen, laat zich zelfs in de boot hijsen. Gelukkig voor het beestje is er goed volk aan boord en even later is het gezin Rob blij herenigd. De landaanwinning is een kwestie van geduld. Er is wel eens gezegd, waarom slaat men geen dijk om het gehele Waddengebied en pompt het leeg? Inderdaad, het zou sneller gaan. Maar wat men dan gewonnen zou hebben, was een Sahara. Zand, zand en nog eens zand. De landaanwinners nu zijn erop uit deze zandbodem eerst te bedekken met een laag vruchtbaar slik die voldoende dik is om te bewerken. En het kost nu eenmaal tijd om de zee te bewegen haar slik daar te deponeren waar de mens het wil. Daarvoor is rustig water nodig en een bodem die al zo hoog is dat het dunne laagje bezinksel dat zich na iedere vloed heeft afgezet bij eb tevoorschijn komt en dan gelegenheid krijgt om uit te drogen en zich met de bodem te verkitten. Maak het water van de zee maar eens rustig. Het is de landaanwinners gelukt. Zij leggen een stelsel van dammetjes aan, meestal van houten palen met rijshout ertussen, die als golfbrekers dienst doen. Op die manier krijgt men grote, ongeveer vierkante vakken, waarvan de zijden een paar honderd meter lang zijn en waarbinnen het zeewater tot rust komt. Die vakken, die men op het mooist kan observeren uit de lucht, zijn nu de slikbezinkvelden. Om het slik gelegenheid te geven zich af te zetten binnen die velden en om het water na de vloed zo snel mogelijk te doen afvloeien, zodat het slik kan drogen en zich op de ondergrond kan vastzetten, heeft men binnen deze bezinkvelden greppels gegraven, die weer uitmonden op een hoofdleiding. Niet alleen de mijnen vragen veel hout, ook de landaanwinning weet er raad mee. De rijsdammen namelijk worden gebouwd van dennenhouten paaltjes en daarvan zijn er massa's nodig. Men betrekt die uit de bossen van Zuidoost-Friesland, waar tientallen dennen het leven laten ten behoeve van het winnen van nieuw land. Het rijshout is ook al van Friese herkomst. Deze man, die wellicht nog nimmer het wat heeft aanschouwd, draagt op zijn wijze een houtje bij aan de vreedzame uitbreiding van ons grondgebied. Aan de kust worden de palen en het rijshout over een smal spoor naar de bezinkvelden vervoerd.
Tot zover heeft het spoor ons geholpen. Verderop in het kwelderlandschap is de grond te week om het smalspoor te kunnen dragen. Daarom moet de hulp worden ingeroepen van de sliksleden, die door mankracht naar het werk worden gesleept. Het lopen door het slik al is een vermoeiende bezigheid, laat staan het trekken van die zwaar beladen sleden. Het is een van de minst plezante karweitjes van het landaanwinningswerk, maar helaas, het is niet overal te vermijden. Hier en daar is het nodig de materialen per praam te vervoeren, omdat het werkterrein door de dikke sliklaag te voet praktisch niet te bereiken is. Dit gebeurt onder andere bij de landaanwinning in de omgeving van de Veerdam bij Holvert. De boot wordt bij hoogwater weggesleept en bij laagwater komt het schip met materiaal automatisch droog te liggen. Het plaatsen van de steunpalen voor de rijsdammen kan op twee manieren geschieden, afhankelijk van de gesteldheid van de zandbodem. Is het watzand niet al te hard, dan prikken de arbeiders met puntige stokken, die ze op en neer laten dansen, gaten in de bodem op de uitgezette plaatsen. Voordat het gat dichtloopt, zet men de paaltjes erin. Ze krijgen een paar fikse tikken op hun hoofd en het loopzand zorgt er wel voor dat ze even later muurvast zitten. Is het zand te hard, dan wordt de hulp ingeroepen van een waterspuit die door een motorpomp wordt aangedreven. Op deze manier worden er op de plaatsen die tevoren met krammetjes zijn uitgezet, gaten in de grond gespoten. Hier moet men gebruik maken van een handhei om de palen voldoende stevigheid te geven. Tussen de palen wordt allereerst een laag stro uitgespreid, die moet voorkomen dat de voorlopig nog zanderige watgrond uitspoelt. Op het stro komen dan de takkenbossen, die deugdelijk worden aangestampt en die tenslotte worden afgenaaid met gegalvaniseerd ijzerdraad. De dam is veerkrachtig genoeg om de normale golfslag van het watwater te weerstaan. Maar het kan ook spoken daarbuitendijks. Daarom, maar niet alleen daarom, wordt de rijsdam tenslotte nog aangeworpen met grond.
Dat de rijsdammen het vaak zwaar te verduren hebben, kan men soms zien in de nawinter als het ijs op de wadden gaat kruien. Een variant op de rijsdammen zijn de rijshagen. Dat zijn rijsbossen die als het ware als boompjes in de wadbodem zijn geplant. Dat de rijshagen soms ook uitstekende slikvangers zijn, blijkt hier wel. Het is niet bekend hoe men in de grijze oudheid de landaanwinning bevorderde. Maar men zou zich kunnen indenken dat het op dezelfde manier geschiedde. Op de meeste plaatsen blijkt deze oude beproefde methode nog steeds de meest efficiënte te zijn. Hier en daar heeft men echter veel zwaardere en dus duurdere damconstructies gemaakt, namelijk een gronddam, bedekt met steenzetting. Dat de landaanwinners ook de meest moderne methode niet schuwen, is gebleken bij de aanleg van de strekdam bij Peersens, waar men de steenzetting verving door een asfaltlaag van een speciale samenstelling die geschikt is om de kracht van de golven te weerstaan. De bitumen, een bijproduct van de raffinaderijen in Pernis, worden machinaal vermengd met grote hoeveelheden zand en per kipkar naar de dijk gebracht. Het nog warme mengsel wordt op de gronddam uitgestort onder profiel gebracht en daarna aangestampt. Tijdens de afkoeling verhardt het, maar de asfaltlaag blijft nog enigszins plastisch, waardoor ze kleine vervormingen van het grondlichaam goed kan volgen. Velden moeten onderhouden worden, dat wil zeggen, de ontwateringsgreppels die in de loop van enige maanden vol slik zijn geraakt, moeten weer leeggespit worden, zodat ze weer aan hun doel, het droogzetten van het land bij eb, kunnen beantwoorden. Dat slikgraven geeft talloze handen werk. Zodra het water is afgevloeid en de greppels zijn afgelijnd, begint het graafwerk. Er wordt een kielspit gestoken en dan haalt de slikgraver met een paar forse handgrepen die hij zich in de praktijk eigen heeft gemaakt, het zuigende slik uit de greppel. De grond wordt op de tussen de greppels liggende akkers gesmakt, die daardoor na verloop van tijd bol rond komen te liggen, wat ook weer de ontwatering ten goede aan alle man. Maar hoe zwaar het ook is, een grapje kan er altijd nog af. Het is zaak dat de rijsdammen voortdurend goed in de grond worden gezet. Pas als ze na een paar jaar tot hun kruin in het slik zitten, hebben ze hun taak volbracht. Het zijn dan als het ware aarden dammen geworden en de houten palen kunnen er dan zo nodig uitgetrokken worden. Het slikgraven is alleen maar mogelijk bij laag water. Zodra de vloed weer doorzet, is het afgelopen. Zeekraal, eerst klein, maar in het najaar een flinke plant, bewijst dat het met de landaanwinning goed gaat. De zeekraal wordt op de voet gevolgd door het ruige spartinagras,
waartussen men ook de zeeasters met hun paarse bloempjes ziet verschijnen. De begroeiing, die in de herfst haar volle wasdom bereikt, is soms zeer welig. Ze heeft naast de mens een taak gekregen bij het vangen en vastleggen van slip. Het voorlopig eindstadium van de landaanwinning zijn de met gras begroeide kwelders. Wanneer de gronden boven normaal hoog water komen te liggen, verdwijnt namelijk de zoute watbegroeiing en verschijnt het gras. Moeten de greppels worden onderhouden, opdat de grond goed ontwaterd blijft. Verwaarloost men het onderhoud een paar jaar, dan gaat de winst weer grotendeels verloren, wat tevens een bewijs is van de betekenis van de landaanwinning voor de kustbescherming. Zodra het werk enige tijd wordt onderbroken, ontstaat er een steile kwelderrand die met grote kluiten tegelijk afbrokkelt. De buitendijkse kweldergronden zouden in het voorjaar een dorado zijn voor de natuurliefhebber. Maar gelukkig voor de vogels is het terrein voorlopig nog niet voor het publiek toegankelijk. Want een al te druk verkeer zou wel eens ruïneus kunnen zijn voor de eieren die hier nest aan nest liggen. Zeevogels op de wiek. In de ruige begroeiing langs de landaanwinningswerken treft men in het voorjaar niet zelden een complete broedende vogelkolonie aan, waarvan de bevolking voor een groot deel bestaat uit kapmeeuwen. Er zijn er zoveel dat men alleen met de uiterste voorzichtigheid door het terrein kan lopen als men niet op de nesten wil trappen. Een hele mooie loopvogel, die zich tenslotte door veel geduld op zijn nest liet verschalken, is de kluut. De buitendijkse zomerpolders worden omgeven door een laag dijkje, de zomerkade, hoog genoeg om zomers het zeewater buiten te houden. Het overtollige regenwater wordt op zee geloosd door zelfwerkende duikersluisjes, die ook uitstekende diensten verrichten vol zou lopen. Zo'n overstromingje kan dan geen kwaad, omdat het buitendijkse veld 's winters toch door mens en dier is verlaten. Zomers is het echter alles jong vee en schapen wat men buitendijk ziet. De Malse weidegronden leveren volop eten, maar het drinkwater kost de mensen vaak hoofdbrekens. Niet overal kon men een zo ideale oplossing vinden als hier, waar de drinkbakken op de waterleiding zijn aangesloten. Aan het jonge vee wordt de uiterste zorg besteed, mede omdat het voor de boeren een kostbaar bezit is. Niet zelden behoort het tot de jonge generatie van zijn stamboekveestapel. De honderden jonge dieren worden aan de lopende band ingeënt tegen mond- en klauwzeer. Tegelijkertijd worden de koeien behandeld met een bestrijdingsmiddel tegen de runderhorzel, het stekende insect dat door zijn larven een plaag kan worden voor de beesten. Tot de vaste zomergasten van de buitendijkse gronden behoren ook de schapen, die men op sommige plaatsen in zo grote kudden aantreft dat men zich bijkans in Australië zou wanen, ware het niet dat de zee op de achtergrond de illusie verstoort.
kwelders mogen dan voor onze economie al van grote betekenis zijn. Volwaardige cultuurgronden zijn het nog geen sinds. Zelfs niet, al zijn de zomerpolders zoals deze omringd door een hoge en stevige zomerkade. Overstromingsgevaar, dat heeft de stormramp van 53 ons geleerd, blijft er altijd. We zouden het nieuwe land pas geheel het onze kunnen noemen, wanneer er hoge zeedijken opgeworpen zouden worden. Jarenlang wordt dit vraagstuk al bestudeerd. Plannen worden gemaakt en grondboringen worden verricht daar waar men zich in de toekomst de dijken en sluizen heeft gedacht. Edoch, bij plannen mag het niet blijven. Landaanwinning, het is voor velen nog een vaag begrip, zelfs voor de bewoners van een aan 3 zijden door de zee omspoeld gewest. Slechts weinigen beseffen dat de gronden die daar moeizaam aan de wadden worden gewonnen, straks rijke, vruchtbare polders zullen zijn, waarin de boeren zaaien en oogsten. Polders die weer honderden handen werk en duizenden monden voedsel zullen geven. Het moment is niet ver meer af dat deze landwinst door het opwerpen van hoge zeewerende dijken definitief zal kunnen worden gemaakt. Goed, het kost geld, het kost durf en energie om aan te pakken en te volharden. Maar het Nederlandse volk heeft in het verleden meer dan eens gewaagd en gewonnen. Waarom zou het hier ook niet wagen en winnen? Grijpt men de kansen, dan zullen grote stukken woelig water worden omgetoverd in grazige weiden en bloeiende akkers. Dan zal het wat golven van het koren. Dan zal Friesland zijn verrijkt met welvarende gronden, waarop een gezond en krachtig geslacht zal leven en tot wasdom zal kunnen komen. Nog steeds loert de zee op een hap uit Frieso's erf. Onze verdedigingslinie is hecht, wij weten het. Maar het is niet voldoende dat wij er ons in zelfgenoegzaamheid achter verschansen. Om ter wille van onze kinderen en van de geslachten die na hen komen, moeten wij vooruit, zee in. Wij danken onze bestaanszekerheid aan hen, te wier ere men een gedenkteken oprichtte. Wij vragen geen standbeelden. Wij vragen toekomst voor onze kinderen door te winnen vruchtbaar land uit waddenzand.